Mijn eerste kennismaking met technologie was eigenlijk al heel vroeg als kind. Nou, eigenlijk het moment dat ik tegen een bal aantrapte en kon rennen en lopen. Zo is een beetje het balletje gaan rollen. Ik ben geboren als een echt heel nieuwsgierig meisje. Dus vroeger al stelde ik mezelf allerlei vragen, stelde ik de wereld allerlei vragen. Ik denk vanaf mijn vijfde dat ik gewoon alleen maar op het pleintje aan het voetballen was. Ik denk eerder zelfs. Dus, Lekker man! Ik ben denk ik het meest trots op eigenlijk het punt waar we nu zijn gekomen als bedrijf. Dus niet de dingen die we hebben gemaakt, maar het bedrijf wat er nu staat. Ik heb tot nu toe hele mooie dingen meegemaakt op een jonge leeftijd en ik hoop de lijn door te zetten. Mijn familie op een bepaalde manier trots kan maken, dat is waarvoor ik het doe. Ja, je bent altijd zelf bezig met het beter worden, jezelf ontwikkelen als speler, maar ook als mens. En ik denk dat je zelf nooit uitgeleerd bent. Ik ben heel erg trots op het feit dat ik al heel gauw wist dat ik zelf iets wilde bijdragen aan een betere wereld van morgen. En dat vind ik heel erg mooi dat nog steeds de rode draad mag zijn. Ik denk niet dat het één ding is, maar waar ik gewoon zelf heel erg blij van word, een simpele oplossing maken voor een complex probleem en dat dan bijvoorbeeld in een product te maken wat dan ook door heel veel mensen gebruikt wordt en daardoor bijvoorbeeld ook mensen hun leven een heel stuk waarde toe te voegen door iets wat wij maken, daar word ik helemaal psyched van. Ik hoop dat ik gezond mag blijven en zo lang mogelijk van het spelletje mag en kan genieten en de rest is alleen maar bonus. Ik hoop natuurlijk op de grootste toernooi mee te spelen en hoop op individuele prijzen en gewoon een mooie carrière moet gaan. The best way to have a good idea is to share lots of ideas. En het delen van ideeën, dat is ook wel waar innovatie mee begint, waar open innovatie mee begint. Daartoe in staat zijn, ja, dan kunnen we nog meer voor die betere wereld van morgen betekenen met z'n allen.